Goedemorgen iedereen, broeders, zusters, vrienden en bezoekers. In ons midden mogen de Heer ons leiden, zegenen en helpen als wij een gedeelte van zijn woord nu gaan bekijken. Ik wil verder gaan in die serie door de eerste brief van Paulus aan de Korinthiers. Broeder Willy heeft net voor ons de eerste 9 versen voorgelezen. Eigenlijk vandaag vers 3 nemen als de basis van de boodschap. Nu, woorden zijn een belangrijk deel van het leven. Als wij een mens opsplitsen in 3, dan komen woorden ongeveer op een derde van wat het leven van een mens waaruit bestaat. Woorden, daden en gedachten. En meer is er niet eigenlijk, het leven van een mens. Dus woorden zijn heel belangrijk. En een woord kan veel goed of veel kwaad doen. Een woord kan iemand bemoedigen, het kan iemand ook kwetsen. Een woord kan iemand opbouwen, kan het ook iemand afbreken. En toch, in sommige gevallen kunnen woorden hun kracht een beetje verliezen. Ofwel vanwege de spreken of schrijven. Iemand zegt iets of schrijft iets niet echt van harte. Een voorbeeld, misschien bent u ooit op een receptie geweest en u moest iemand feliciteren. Zoveel jaar getrouwd of misschien een nieuwe zaak opgericht of wat dan ook. En bij de ingang of bij de uitgang was dan een boek. Een bezoekersboek en u moest iets schrijven. En u moet rap aan iets denken, oh ja, wat ga ik nu schrijven? En je wil niet te lang over doen. Er zijn ook anderen achter u in de rij. Dus u schrijft iets op, misschien meer uit beleefdheid dan echt gemeend soms. Maar dat kan gebeuren. Of we kunnen iemand zomaar vragen in onze dagelijkse omgang, hoe gaat het met u? En misschien is die vraag soms meer uit beleefdheid of gewoonte gesteld dan echt gemeend. Dat kan. Maar het kan ook komen door de luisteraars van woorden of de lezers. De schuld kan bij hen liggen als een woord zijn kracht verliest. De gewoonte kan dat effect hebben. Als u heel vaak in een vliegtuig stapt, ik weet niet voor wie dat zou gelden onder ons. Maar het kan wel zijn, u bent zo daaraan gewend, u krijgt de uitleg over de veiligheidsmaatregels, hoe u uw reddersvest moet aandoen. Misschien op een duur luistert u niet meer. En het gaat een beetje u voorbij, die woorden. Dat is gewoon een voorbeeld. Maar wat ik wil zeggen in verband met 1 Korinthe 1 vers 3. Het is zeker niet het geval dat Paulus dit geschreven heeft en hij het niet meent of dat hij het niet bedoelt. Zeker niet. Paulus wenst de christenen van harte het allerbeste. En het hoort de luisteraars om die woorden te ontvangen. Als ik vers 3 zou voorlezen, we hebben het al gehoord, ik lees het even opnieuw voor. Wij horen de woorden genade, zei u, in vrede van God onze Vader en van de Heere Jezus Christus. Nu, het is niet onmogelijk. Zijn mensen die hier zitten, u heeft die woorden 1000 keer en meer gehoord. Letterlijk, dat kan. Die woorden worden soms gebruikt in liturgiegebeden of formulegebeden, gebruikt bij inleiding. Ik heb die woorden soms zelf gebruikt, als een inleidingsgebed. Of een slotgebed ook trouwens. En dat gevaar bestaat, die worden zo vaak gehoord of gelezen, ze gaan ons nu voorbij. De kracht is ergens kwijt. Maar dat mag niet eigenlijk, dat is Gods woord.
En Paulus heeft deze woorden opgeschreven door de leiding van de Heilige Geest. Het is belangrijk om bij stil te staan. Genade zij u en vrede van God onze Vader en van de Heere Jezus Christus. En wat ik wil proberen uit te leggen vanmorgen, is als u dat heeft, als de Korinthiërs dat had, als Paulus zijn wens gekregen heeft, dan wat meer willen ze hebben? Wat meer heeft u nodig? Wat meer wilt u in het leven? Met alles wat nog bijkomt. Als u de genade en vrede van God heeft. Wat is er meer dat nodig is? Wat? Wel, de boodschap van morgen, dit is eigenlijk mijn derde gedeelte van de inleiding. We zijn steeds bezig bij vers 1, 2 en 3 en vers 3 vandaag. Inleiding 3, de begroeting. Ja, dat is de titel van de boodschap. In de oude wereld was de gewoonte bij het schrijven van een brief dat de schrijver zichzelf eerst noemde. Dat doet Paulus in vers 1. En 2 weken terug waren we bezig met vers 1. Vorige week waren we bezig met vers 2. De ontvangers, of de geadresseerden. En dan de derde gewoonte bij het schrijven van een brief was de begroeting. En dus vers 3 is de begroeting. En Paulus, hij schreef dan deze brief. Een beetje achtergrond. Kennen wij al, misschien Paulus verbleef 18 maanden in de stad Korinthe in Griekenland. Daarover lezen wij in Handelingen 18. En hij heeft een gemeente dan gesticht tijdens die periode. En later schreef hij een brief aan de Korinthiers. Deze eerste brief en later een tweede brief. Hij had al voordien nog een brief geschreven. De inhoud waarvan weten we niet precies. Maar die andere brief, dat is niet in onze Bijbels. En hij schreef deze brief ergens tussen 53 en 55 in de eerste eeuw. In de lente, blijkbaar. En hij wilde de Korinthiërs helpen om vooruit te komen in hun wandel met de Heer, in hun relatie. Ze hadden heel wat problemen en we gaan dat meer zien in de komende weken en maanden als we verder door deze brief gaan. Nu, vorige keer gewoon bij wijze van herinnering. In vers 2, de ontvangers, de Korinthiërs. Ik had 5 punten en ik noem die heel rap. Dat de gemeente is van God. De gemeente van God die te Korinthe is. Het hoort van hem. Hij heeft de gemeente geschapen en gemaakt. Het is van hem, van niemand anders. De gemeente is apart gezet. Geheiligd in Christus, schrijft Paulus daar in vers 2. En dat heeft met Gods karakter te maken. Hij zelf is heilig, daarom wil hij dat zijn volk heilig zijn. Daarom zijn ze apart gezet. En dat leidt tot een derde punt. De gemeente wordt geroepen tot heiligheid. Voeren van een heilig levenswandel. Die zijn geroepen heiligen. Een vierde punt vorige keer, de gemeente. Het is een gemeente die bidt, die aan de naam van de Heere Jezus aanroept. In tegenstelling tot anderen die ofwel helemaal niet bidden, of tot een of andere afgod bidden. Nou, de gemeente van God bidt tot de levende Heere. En de gemeente is overal. Dat gebeurt in elke plaats. Zoals Paulus hier schrijft. En dan komt Paulus tot zijn begroeting. Genade zij u in vrede van God onze Vader en van de Heere Jezus Christus. Nu, ik heb al gezegd, er bestaat een gevaar. Die woorden gaan ons voorbij. We denken niet meer daarover. Is de kracht weg? Dat kan. Er is ook een andere gevaar natuurlijk. We hebben de neiging te denken,
Zeker in deze tijd waar een soort kennisoorlog wordt gevoerd en we worden van overal gebombardeerd met informatie. Via onze brievenbussen, via de televisie, via de radio, via het internet en van andere bronnen. En alles komt op ons af, zoveel informatie. We kunnen geneigd zijn om te denken, oh ja, Paulus, heb je niets belangrijker dan dat te zeggen? Nu is één probleem en genoeg met deze wereld, dat weten we allemaal intussen, denk ik. Als ik een aantal zaken noem, oorlog, geweld, stakingen, klimaatzaken, economische zaken, armoede, ontwikkelingen. En er zijn ook genoeg persoonlijke problemen in deze wereld. Mensen die worstelen met alles en nog wat. Noem ook hier een aantal, eenzaamheid. Nog een ergere probleem geworden volgens mij. Door de sociale media en door het internet en door de lockdown van de laatste jaren. Het heeft een erger probleem nog verergerd. Minderwaardigheidscomplex. Mensen die zich niet goed in hun vel voelen. Mensen die een of andere ziekte hebben. Mensen die worstelen met een of andere trauma. Na misbruik. Of iets in hun opvoeding. Of iets wat hun overkomen is. Misschien jaren voordien. Allerlei, er zijn genoeg persoonlijke problemen. Er zijn genoeg problemen in deze wereld. Er is een groot gevaar. We kunnen zo bezig zijn met al die zaken. We worden als het ware opgezogen door die dingen. En we kunnen aan niets anders denken. En we verliezen de weg. We verliezen ons perspectief. Nu God in zijn woord, hij wil ons een juiste perspectief geven. Hij heeft 2 geboden gegeven als samenvatting van de ganse wet. De Heere Jezus zei, het gaat om de liefde voor God en de liefde voor de naaste. Zeg maar een verticale visie tegenover God, een horizontale visie tegenover de mensen. Maar we kunnen zo bezig zijn met het laatste, de horizontale visie, dat we zijn enkel bezig met de dingen die we zien, de dingen die tastbaar zijn, zichtbaar rondom ons. We verliezen de eeuwigheid, we verliezen God uit het oog. Dat gevaar bestaat. Maar God wil ons herinneren van 3 aspecten. De eeuwigheid is belangrijker dan de tijd of de geschiedenis. Wij zijn hier op aarde. Hoe lang zijn we nog op aarde? Hoe lang gaan we nog leven? Of wanneer zal de Heere Jezus terugkeren? Wel, op die vragen hebben we geen antwoord. We weten het gewoon niet. Maar wat we met zekerheid kunnen stellen, is dat de eeuwigheid veel langer duurt dan dit leven. Daarom wil de Heere God het duidelijk maken, de eeuwigheid is belangrijker dan de tijd of dit leven. Een tweede aspect, de ziel is belangrijker dan het lichaam. Nu, het lichaam is een deel van een mens en een lichaam is belangrijk. Dat ontken ik niet en Gods woord ontkent dat, maar de ziel is toch de essentie van de mens. Het belangrijkste. Ik zou u kunnen vragen, is uw ziel gered? Normaal zou ik u niet vragen, is uw lichaam gered? Normaal zou ik die taal niet gebruiken. Het is duidelijk, uw ziel, dat is uw essentie. Wat u drijft, wat u bezielt, wat belangrijkste voor u is. Nog iets.
Ik had het over woorden daarnet. Woorden zijn eigenlijk belangrijker dan daden. Daden zijn belangrijk, jawel. Maar woorden zijn belangrijker. En waarom zeg ik dat? Wel, het is gewoon ook een Bijbelse principe. Ja, om iets te doen, dat is goed. Als ik iemand ga helpen, fijn, goed, absoluut niets mis mee. Stel voor bij een grote probleem, hongersnood, armoede, waar dan ook. Ja, ik kan zelf iets doen. Maar is het niet veel beter als ik woorden kan gebruiken om 100 of 500 mensen of 1000 mensen te motiveren te gaan helpen? Dat is een illustratie van de kracht van woorden als je anderen kunnen enthousiast maken. Dat anderen even voor hebben, dat ze mee zijn. Zelf doen is goed, een daad goed, fijn. Als je anderen kan meenemen, nog beter. Dan zijn ze samen. Nu in al die dingen die op ons afkomen en ons een verkeerde perspectief geven, het is belangrijk dat wij Gods woord openen om een juiste perspectief te hebben. De apostel Petrus, hij herinnert ons dat er komt een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Hij schreef in 2 Petrus 3 en vers 13. Maar wij verwachten overeenkomstig zijn belofte nieuwe hemelen en een nieuwe aarde, waar gerechtigheid woont. De nieuwe aarde. Ja, we kunnen nu een beetje enkel van dromen, maar het komt. De Heer zegt het in zijn woord. Nu, al de problemen in deze wereld, die ik net genoemd heb, ja, moet ook realistisch, die worden ook niet opgelost. En weet je, een van de redenen waarom we dat weten, zelfs de Heere Jezus toen hij op aarde kwam, hij heeft niet alle sociale problemen van die tijd van het Romeinse Rijk opgelost. Dat heeft hij niet gedaan. Er waren nog veel arme mensen toen Jezus deze aarde verlaten heeft. Er waren nog oorlogen toen Jezus deze aarde verlaten heeft. Er was nog ruzie onder volkeren. Slavernij heeft Jezus niet opgelost. Toch hou ik vol wat de Bijbel leert ons. Hij deed alles waarvoor hij kwam. Hij kwam om te zoeken wat verloren was. Hij kwam om zijn leven te geven als een losprijs voor velen. En dat deed hij. En hij heeft verzoening gebracht. En hij heeft verlossing gebracht. En hij heeft vergeving van zonde. Hij deed het. Maar in dit verband hier, ik wil gewoon even iets duidelijk maken. Zelfs de Heere Jezus loste niet al de problemen van de wereld toen op. Gaan wij al de problemen van nu oplossen? Al de klimaatzaken, de economische problemen, de armoede en geweld en staking, industriële onrust enzovoort. Nee. Nee. Maar dat moet ook niet de prioriteit zijn. Wat is de prioriteit? Wel, we kunnen prioriteiten halen vanuit onze tekst van morgen. Waar begint Paulus met zijn begroeting? Genade, zei u. Genade. De genade is belangrijk. Statistieken zeggen het voor een stukje. Dus ik kijk even in de grondtekst tijdens de voorbereiding. En in het Nieuw Testament Grieks, dat is het woord charis. Genade, in het Nederlands charis. We krijgen het woord charisma. Daarvan charisma heeft misschien een klein beetje een andere betekenis gekregen. En intussen in het Nederlands. Maar het komt 155 keer voor in het Nieuwe Testament. Reken dat uit op 27 boeken. 260 hoofdstukken.
Ik durf zeggen, ja, dat is veel. Dat is veel. 155 keren. In 27 boeken. Veel. En wij geloven de belijdenis van de kerk dat Gods woord door de Heilige Geest opgeschreven is. Paulus heeft die woorden gekozen door de leiding van de Heilige Geest. De Heilige Geest heeft hem geleid om dat woord te gebruiken, ook hier. Dus genade is belangrijk. Maar als het zo belangrijk is, wat is het? Wat is het dan? Wat betekent genade? Wel, misschien 2 eenvoudige woorden die wij kunnen gebruiken is gunst of goedheid. Als u een gunst van iemand krijgt, heeft u een goede relatie met die persoon. Als u van de goedheid van een andere geniet, krijgt u van hen genade. Dat is de algemene betekenis natuurlijk. De genade van God is veel hoger, veel groter, veel krachtiger. Wat leren wij anders over genade in de Bijbel? Nou, ik moet mezelf echt hier inhouden. Dat is zo'n groot onderwerp. De preek was vorige week een beetje uitgelopen. En ja, diegenen die hier waren weten dat. Maar genade. Wel, we kunnen het in 2 opsplitsen in het algemeen. Er is algemene genade en speciale genade. Algemene genade is voor alle mensen. Alle mensen kunnen van de schepping genieten, geloof ik of niet. En ook de regen, heel belangrijk voor het land. De boeren en andere mensen beseffen dat de regen ook nodig is. God geeft regen in het seizoen. Dat is Gods algemene genade. En ongelovigen genieten ook van Gods algemene genade, ook beseffen zij het niet. Ze schrijven het aan iets anders toe. Of ze verzinnen een andere verklaring voor, maar de realiteit, het is Gods algemene genade. Hij heeft de mens gemaakt en hij heeft ons mensen een ziel en een lichaam gegeven en onze handen en onze benen en onze hersenen en talenten die we hebben. Dat is allemaal een teken van Gods algemene genade. En er zijn ook echt getalenteerde mensen die geen gelovigen zijn. Ook onder de gelovigen zijn er echt getalenteerde mensen, maar God geeft in zijn algemene genade. Maar er is een tweede vorm van zijn genade, zijn speciale genade. Dat is iets wat enkel zijn eigen kinderen hebben. Enkel zij kunnen daarvan genieten. En met de uitdrukking zijn kinderen versta ik alle wederom geboren christenen. Die de knie gebogen hebben voor de Heer Jezus en vertrouwen op hem en op zijn offer aan het kruis. En Gods geest woont en leeft in hen. Nu, dat is los van welke kerk ze komen. En spijtig genoeg, soms zijn er echt wederom geboren christenen horen niet bij een kerk. Absoluut niet gezond, maar ja, ze proberen op die manier, maar ja, die bestaan. Dus ik zeg het eigenlijk los van welke kerk waarvan ze komen. Als ze wederom geboren zijn, hebben zij van Gods speciale genade genoten. En Gods speciale genade zoekt naar zondaren. Ik heb al gezegd, een van de redenen waarom Jezus op de aarde kwam. Hij kwam om te zoeken wat verloren was. Hij toonde zijn genade door zichzelf te vernederen en zijn hemelse Vader te verlaten en op de aarde te komen. En hij zocht. En hij zocht en hij zocht. En is een lied in Johannes de Heer. Zijn liefde zocht mij. Hij riep mij keer op keer. Sommigen van jullie zullen dat lied kennen. Genade zoekt naar zondaren. Maar meer dan dat. De genade redt zondaren.
De genade van de Heere Jezus, dat brengt verandering in een mens. Jezus heeft zijn leven opgeofferd om zondaren zoals u en mij te redden. Ik geef een oproep ook van morgen. Is er iemand hier in de zaal? U weet niet zeker of u bij de Heer Jezus hoort. U vraagt duidelijkheid. Wel, vraagt de Heer eerst dan duidelijk. Heere, toon mij wat leeft echt in mij. Hoor ik bij u of niet? Ben ik een kind van God? Wat zou er met mij gebeuren als ik, zelfs vandaag zou sterven? Waar zou ik terechtkomen? Als u niet zeker bent, vraag om duidelijkheid. Maar is er iemand hier en u weet, zegt, nee, ik ben niet een kind van God. Ik ben niet gered en het interesseert mij echt niet. Ja, ik geef u toch de oproep. Denk daaraan terwijl u nog de tijd heeft. Vraag de Heere Jezus om uw zonden te vergeven. Om in uw leven te komen. Uw leven ook hier en nu ook perspectief te geven, te veranderen. Speciale genade redt zondaren. En het doet nog meer. Het bewaart en behaart christenen. Een christen die komt tot geloof. En soms heeft hij of zij de vragen, zal ik het kunnen volhouden? Zal ik kunnen doorgaan? Maar de Heer geeft genade om door te gaan. In welke moeilijkheid dan ook. Of u ziekte tegenkomt, dat kan. Of u worstelt met een verslaving, dat kan. Of u misbruikt bent en u worstelt en heeft nog last van mij vroeger. U heeft een trauma gehad ooit in uw leven. U bent ooit verkracht. U bent ooit door een echtscheiding geweest. Het kan van alles. Maar de Heer en zijn genade zijn groter dan welke probleem dan ook. Welke moeilijkheid, welke ziekte dan ook. De genade is groter. En God heeft ons middelen gegeven waardoor wij genade mogen ontvangen, kracht, sterkte. De middelen van de genade worden die genoemd door de klassieke theologen. En wat zijn die middelen van de genade? Wel, de gemeente. Ik heb geprobeerd vorige week om dat echt te hameren. De gemeente is belangrijk. Nou, ik ken vele mensen die beweren dat ze christen zijn. Ze gaan nergens naar een kerk. Ik heb het ook net gezegd, iemand die wederom geboren is en die blijft buiten een kerk, dat is absoluut niet gezond. Niemand kan het alleen. Je mist de gemeente. En wat is de gemeente? Het is een van de middelen die God gegeven heeft om te groeien. Wat is een andere middel? Bijbel lezen. Dat is Gods woord, zijn onfeilbare woord. Staat boven welke andere document op deze aardbol. Welke boek, welke andere krant, welke wetgeving, welke wetsvoorstel, welke gedachten op de sociale media, dat staat boven. Het is anders in karakter, in wezen, in de mogelijkheid om levens te veranderen. Bijbel lezen, dat is een manier om God beter te leren kennen. Dat is een middel van genade. Nog een middel van de genade is gebed. Gebed. Wat is gebed in essentie? Het is het uitstoten van de ziel tegenover God, de schepper. En dat kan verschillende vormen aannemen. Het kan luidop zijn, het kan gewoon in uw gedachten zijn. Persoonlijke gebed, ook gezamenlijk gebed. Ook heel belangrijk, dat is een middel van genade. En er zijn ook nog 2 middelen van genade die God ons gegeven heeft. Zal ik het woord sacramenten gebruiken? Sommigen hebben moeite met, of ook noemen die de instelling, de doop en het avondmaal.
Ze zijn gericht op de Heere Jezus, maar ze zijn ook bedoeld om gelovigen te versterken. Een middel van genade. De instelling. Genade is belangrijk. Daarom als Paulus zegt, genade zij u, het is niet niets wat hij hen wenst. Hij wenst hen, Heer, het allerbelangrijkste wat het is. En de Heilige Geest heeft die woorden voor ons bewaard. En God wenst dat ook voor al zijn kinderen, het allerbeste wat er is. Genade. Wel, gaan we verder tot de vrede. De vrede is ook belangrijk, dat is mijn tweede punt. En de vrede is belangrijk en ik ga hier ook wat statistieken ophalen. Vrede in de grondtekst van het Nieuwe Testament, dat is het woord Irene. Als u iemand kent misschien met de naam Irene. Mooie naam, betekent vrede. Ja. En dat komt 91 keer voor in het Nieuwe Testament. 91 keer voor. Op 27 boeken, 260 hoog. Dat is ook veel. Niet zo vaak als genade, maar toch veel. En het moet belangrijk zijn. En het komt overeen met het oude testamentische woord in het Hebreeuwse shalom. Komt terug op de betekenis straks. Maar wat is vrede in het algemeen? Wat is het? Wel, natuurlijk, het is de afwezigheid van conflict. Geen oorlog, geen strijd. Het betekent innerlijke rust. Jawel. Maar, zoals bij genade, ook de vrede Gods, dat gaat veel verder en het is veel sterker, veel krachtiger. Gods vrede, dat is echte harmonie, alles in eenheid, alles in harmonie. Probeer zo een wereld voor te stellen, alles in harmonie. Elke mens volledig in harmonie, in lichaam en ziel. En alles wat bij een mens hoort, in harmonie. En met alles rondom, met de natuur, met de samenleving, de relaties, alles in harmonie. En het komt omdat er harmonie is met de schepper. En het is ook niet voor niets dat Jezus vredevorst wordt ook soms genoemd. Waarom? Ja, hij is de koning van de vredevorst. En hij kwam om vrede te brengen ook. De vrede tussen God en mensen. Ik lees even een paar woorden in de brief aan de Efeziërs, Efeze hoofdstuk 2. Want hij is onze vrede. Efeze 2 vers 14. Hij die beiden één gemaakt heeft en door de tussenmuur die scheiding maakte af te breken, heeft hij de vijandschap in zijn vlees teniet gedaan, namelijk de wet van de geboden die uit bepalingen bestond, opdat hij die twee in zichzelf tot één nieuwe mens zou scheppen en zo Irene maken, vrede, harmonie. En hij bracht de vrede aan diegenen die ver af waren, de heidenen, en hij bracht de vrede aan diegenen die dichtbij waren, de Joden, dat is wat daar staat. Vrede is belangrijk en Gods vrede, dat gaat veel, veel verder en boven onze vrede. Weet u die prachtige belofte die de apostel Paulus geeft aan de Filippenzen? Hoofdstuk 4, als we bidden. Wel, 4 vers 6 en vers 7. Wees in geen ding bezorgd, maar laat uw verlangens in alles door bidden en smeken met dankzegging bekend worden bij God. Nu is het en de vrede van God, die alle begrip te boven gaat. Dus vraag mij het niet om het volledig te verklaren. Het is boven ons verstand. Spreek voor zich, ja.
Die zal uw harten en uw gedachten bewaken in Christus Jezus, de vrede van God. Dan in vers 9 is er nog iets beter. De God van de vrede. Het is mooi, prachtig om de vrede van God te hebben. Nog beter de God van de vrede te hebben. Nog beter. Maar de vrede is belangrijk, Gods echte harmonie. Zo kwam Jezus Christus om die harmonie te brengen. En hij roept zondaren tot zich steeds vandaag. Kom tot mij. Geniet van mijn harmonie, van mijn genade, van mijn liefde. Dit is een krachtige begroeting hier van Paulus. Genade zij u en vrede. En waarvan? Wel, mijn laatste punt is de bron. Waar komt het van? Wel, het komt van God zelf. Genade zij u en vrede van God, onze Vader en de Heere Jezus Christus. De bron van alles, dat is heel belangrijk. Waar komen dingen daarvan? Als wij goederen in de winkel kopen, willen wij weten, ja, waar komt dit van eigenlijk? En we willen proberen om geen oneerlijke handel te steunen en zulke zaken, maar we willen het weten. Waar werd dit gemaakt? Waar komen ideeën van? Nou, in de tijd nu van het internet en sociale media, het is vrijwel onmogelijk om alles te kunnen opvolgen en te weten waar kwam dit idee van. En ideeën worden vaak door elkaar gemengd. En het is echt moeilijk daarachter te komen. En het is nu mogelijk om filmen te maken op internet en op de sociale media. En je kunt een stem zetten, een figuur van een persoon nemen om de indruk te die of die heeft dit gezegd. En het gaat de wereld rond in geen tijd, maar ja, het is een valse film soms. Maar ja, hoe weten we dat? Wel ja, probeer daarachter te komen. Het is vrijwel een onmogelijke taak geworden. Ideeën. Maar we mogen weten wat God zegt. Dat is betrouwbaar. Wat hij in zijn woord leert, dat is betrouwbaar. De Heere God is de beste bron die er is. Genade zij u en vrede van God, onze Vader en van de Heere Jezus Christus. Ja, er is zoveel we zouden kunnen zeggen over God de Vader. Over de Heere Jezus Christus. Zijn persoon, zijn wezen, zijn werk en alles wat hij gedaan heeft. Maar Paulus, hij wenst de Korinthiërs hier het allerbeste wat er is. En ik herhaal een vraag die ik al gesteld heb vanmorgen. Als u dat heeft, wat meer wilt u? Genade zij u. Alles wat dat in vrede zij u. Wat meer heeft u nodig? En wie geeft die dingen? Enkel Jezus Christus. Als u de Heere Jezus persoonlijk niet kent, geef ik u met aandrang de oproep. Kom tot hem vandaag. Leg uw leven in zijn hand. En ik durf hopen en geloven, de meeste van ons hier in deze zaal, we kennen de Heere Jezus. En we zijn tot geloof gekomen op een bepaalde dag in het verleden. We wandelen met hem. Maar hoe gaan we volhouden? En hoe gaan we verder? En hoe komen wij al onze beproevingen en moeilijkheden door? Wel, op dezelfde wijze door tot hem te gaan. In gebed, in zijn woord, zijn perspectief op de zaak te zien. Genade zij u in vrede van God. Dat willen we wensen voor al Gods kinderen en we hebben niets anders nodig. Er zijn allerlei schema's en ideeën voorgesteld voor gemeentegroei en alles. Maar ten diepste, wij hebben de levende God nodig.
als God spreekt, luisteren mensen. Zo is dat. Als hij zijn woord zalft, raakt hij mensen aan. Hij raakt de ziel van mensen aan. Het hart. De oproep is: kom tot hem. En volg hem. En vraag in hem al de hulp die hij te geven heeft. En ja, ik zou u ook wensen genade en vrede van God en alles wat dat inhoudt. Amen. Laat ons bidden. Heer, vergeef het ons als we die prachtige woorden, genade en vrede, verwaarloosd hebben. We hebben die misschien duizenden keer gehoord. Misschien maken ze geen indruk op ons meer. Maar Heer, u heeft zoveel daarmee bedoeld. En u wilt aan uw kinderen genade en vrede geven. Heer, u weet alles over ons. U weet al onze persoonlijke zorgen, al onze beproevingen, de dingen waarmee wij worstelen. En we mogen die tot u brengen. En Heer, u weet alles over de zaken die deze wereld bezighouden. Oorlogen en onrust en stakingen en economische crisissen en armoede enzovoort. Maar Heer, u zelf bent de oplossing voor alle nood. Wij komen tot, o Heer, geef ons uw genade en vrede in overvloed, o Heer. Dat we de dingen mogen zien in deze wereld zoals u die ziet. En dat we nooit de eeuwigheid uit het oog gaan verliezen. Raak ons aan, o Heer, door uw woord, door uw geest. Dat we bezig mogen zijn met uw zaken. Wij vragen het om Jezus wil en uit genade. Amen. Ik geef het woord terug aan broeder Willy voor de rest van onze dienst.